Samobiel is bedoeld voor Lietse dorpen op het platteland dat kwalijk iepen bij vervier is. Samobiel is een vorm van samenrijden en het is een aanvulling op het openbaar vervoer wat we hier in het dorp Houwelen zelf net gaan. Dan zou het makkelijk zijn als Samobiel hier functioneert en dat wij mij kwam de Meijer kennen. Kijk, het is een community concept. Het is niet zoals in een Uber waar chauffeurs rond willen gaan rijden om daar geld mee te verdienen. Dit gaat echt vanuit het dorp vandaan waar iedereen ziet met elkaar dat er gewoon geen openbaar vervoer is. Maar wel ziet dat er heel veel auto's zijn en mensen wegrijden. Je weet niet van elkaar waar naartoe. En via ons platform zien de mensen dat. Plaatselijk belang is drokdwaande de dwarsbewoners enthousiast te krijgen. Menje is er een informatiejoen. Ja, ik denk dat het enthousiasme er is. Ik denk dat het hier werken zal. Het zal even tijd nodig gaan om het op te starten, maar ik denk dat het echt hier werken kan. Ik ga alleen maar de fiets. En dat ik ergens heen wil. Bijvoorbeeld, er is iets belangrijks. Ja, op een fiets en het is meer waar. Nou, dan word je toch wel eens een keer monoor. Het systeem kan goed werken, maar de verhouding mensen die zich aanmelden om mensen mee te nemen en de mensen die er gebruik van maken, dat moet natuurlijk wel een beetje matchen. Daar wordt rekening mee houden, zei het Samobiel. Het bedrijf wil hoe dan ook takelmannen al uiteenzetten met het carpool systeem. Ja, het gaat door. Het gaat in ieder geval in Houwelen gaat het door. En met Houwelen en de mensen hier in Houwelen zijn we ook gelijk aan het kijken naar de buurtdorpen. Opstart kost tijd. Maar nu zijn we allemaal zover dat we nu echt door kunnen gaan. Ja.